Dionysius en Calisius uit Schinnen heeft vorige week het kinder-OLS gewonnen. Een goede reden dus voor een officiële huldiging op het gemeentehuis. Daar kregen de kids van wethouder Roy van der Broek een bedankje in de vorm van een medaille. Prins carnaval weer is misschien wat het allerschoonste en ik zie hem er ook staan. Onze prins. Maar prins, ik denk dat deze kinderen veel groter eer hebben binnengehaald dan dich. Je hebt het wel goed gedaan, maar deze kinderen hebben veel beter gedaan. Die hebben namelijk het OLS gewonnen van de kinderen. Dan wil ik een groot applaus voor deze kinderen. Dat denk ik het gemakkelijker. Goed zo. Proficiat. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Proficiat. Gefeliciteerd. Proficiat. Hey, hoe spannend was het? Spannend. Ja. Gaat er dan door je heen als je weet van we kunnen nog bijna gaan winnen? Heel veel. Toch wel veel dames in het team. Ja. De dames goed schieten. Ja. Dat is beter als de mannen. Ja. Hoe komt dat dan? Leg eens uit. Omdat we rustig zijn. En jongens zijn zo hyper en zo. Denk ik. Ja. Is dat zo? Denk het, ja. Heb je ook gemist trouwens? Hebben jullie altijd alles raakgeschoten? Ik wel. En ja, wij drie hebben alles raak geschoten. Alles raakgeschoten? Ja, iedereen had alles raak, behalve iemand had er 2 mis, maar de rest was... Dan zeg je zo, dan heb je zo van, ik moet raak schieten, anders ben ik degene die het heeft verpest. En dan ja. Als je later wat ouder bent, ga je dan ook bij de volwassenen schutterij? Ik denk het wel. Vind je het leuk? Ja. Wat is nou het leukste ervan? Het meelopen. En het is leuk dat je mee kan doen. Wie heeft het winnende schot gemaakt? Jij? Oh, jij. Oh, en hoe ging dat dan? Dan weet je van, als ik nou raak schiet, dan hebben we gewonnen. Ja, het is heel spannend. Want je moet de laatste, ja... Je moet hem raken, maar je moet hem niet meer missen. En daar bibbel je dan niet een beetje? Nee, niet zo erg. Ben je zo cool? Ja. Trots? Ja. De knullen ook trots, ondanks dat jullie niet zo goed waren als de vrouwen? Ja, heel trots. Dionysius en Calisius, die